Sparen van vogels kost bijna 2 ton per jaar. Het is donderdag 6 februari. Dit is Zeeland Nu. Windmolens Krammer stoppen voor vogels. Zondag storm, dus we gaan tegenwind fietsen. En 150 miljoen liter water in bouwput. Dag dames en heren. Het signaleringssysteem op de windmolens bij de Krammersluizen dat botsingen met vogels moet voorkomen, blijkt effectief. De molens stoppen met draaien als de dieren te dichtbij komen. Het is het eerste windpark in Nederland dat zo werkt. Maar dat stilzetten kost wel veel geld. Deze molens die zijn voorzien van een detectiesysteem voor vleermuizen. Beddetectie noemen we dat. En er zit een systeem op wat werkt met beeldherkenning. Wat vogels kan herkennen. En wat dan ook een turbine kan stopzetten. Of een geluid kan produceren waardoor vogels van koers wijzigen als ze zeg maar koersen op een windturbine. En of de windmolens stoppen met draaien, omdat er vleermuizen of vogels te dichtbij komen, kunnen ze hier zien, in de controlekamer van het park. Het is wel heel erg seizoensafhankelijk. Met name vleermuizen, dat is een bepaald seizoen waarin die vliegen. En ook alleen in de nachtelijke uren. En vogels die detecteren we juist weer in de daguren. En ook dat is weersafhankelijk, maar ook seizoensafhankelijk welke type vogels er vliegen. Maar elke turbine staat wel een aantal keer per dag stil, omdat er vogels langs vliegen. De camera's op de molens kijken 360 graden rond. Registreren ze een vogel binnen een straal van 600 meter, dan schakelen de molens zichzelf uit. Dat is te zien op dit filmpje als een zeearend de turbine nadert. Voor vleermuizen geldt hetzelfde. Via de microfoons op de molens worden hun ultrasone geluiden opgevangen en houden de wieken halt als ze in de buurt zijn. Maar niet draaien kost geld. We hebben eens gekeken naar wat het ons gemiddeld ongeveer per maand kost. En we zitten nu op ongeveer 10.000 tot 15.000 euro per maand. En dat wisselt een beetje per seizoen, maar daar moet u ongeveer op rekenen. Dus dat is een behoorlijk bedrag. We gaan naar verslaggever Els Fokke. Ja, want Els, als je dat doorrekent, kom je op 120.000 tot 180.000 euro per jaar. Ja, dat zijn bedragen. Maar het windpark wist van tevoren dat ze hier rekening moest houden met de natuur. Want het ligt tussen 3 Natura 2000 gebieden. En vlakbij vliegroutes van vleermuissoorten. En bovenal vlakbij het broedterrein van de zeldzame zeearend. Hier vlakbij achter is het Krammer-Volkerak, daar zit hij. En dat is uniek en dat wil iedereen zo houden. En daarom hebben ze dit systeem bedacht. Maar het werkt ook voor andere grote vogels, zoals bijvoorbeeld de zilverreiger en de lepelaar. Ja, en behalve dat detectiesysteem denken ze nu ook nog aan een systeem om te waarschuwen. Hoe werkt dat dan? Ja, ze zijn nu eigenlijk aan het kijken of ze mede om die stops wat te verminderen, vogels die aankomen vliegen van koers kunnen laten veranderen. We zijn nu aan het testen van hoe reageren vogels op dat geluid. Als ze dus bijvoorbeeld onder de turbine aan het fourageren van aan het rusten zijn. Maar omdat de molens tussen 3 natuurgebieden staan, is voorzichtigheid geboden. Want als dat bij wijze van spreken heel veel verstoring oplevert, dan is het voor ons een overweging om dat geluid bijvoorbeeld niet te gebruiken. Omdat je hier toch relatief weinig slachtoffers vindt. En dan weegt de verstoring niet op tegen het aantal slachtoffers. Meer onderzoek is nodig. Voorlopig zal dit beeld dus nog regelmatig te zien zijn. Ja, Elsa heeft het over slachtoffers, want hoeveel dode vogels zijn er ondanks de systemen? Nou, het park draait nu ruim een jaar en in dat jaar, zegt de ecoloog, zijn zo'n 20 dode vogels gevonden. Dat zijn met name zeemeeuwen en eenden. De vraag is of er nog meer zijn, want er kunnen er in het water gevallen zijn en die vinden ze niet terug. Maar ja, zij houden het op 20 en ze zeggen 20 bij 34 molens is niet veel. Dankjewel. We kregen storm en daarom wordt aanstaande zondag op de stormvloedkering het NK tegenwindfietsen verreden. De weersverwachting is perfect. Windkracht 7 en wellicht zelfs 8 of 9. Als je op de fiets zit, wat gaan die fietsers daar meemaken? Ja, hangt van je fiets af, hè? Hoe zwaar je bent, hoeveel kleding je aan hebt, hoeveel wind je vangt. Het is natuurlijk niet te veel zijwind, dat is weer gunstig, maar uiteraard is zo'n wind altijd turbulent, dus dat is nadelig. Ja, vanaf windkracht 9 kun je natuurlijk toch al vanaf worden gewaaid als je een beetje pech hebt. Dus. De spelregels zijn simpel.
8 kilometer. Keihard beuken tegen die wind in. En ja, met natuurlijk redelijk wat snot voor de ogen. De winnaar die gaat er ongeveer een minuutje of 20 over doen. En die krijgt natuurlijk de zoenen van de rondemis en die prachtige kampioenstrui. En het loopt ook sturm wat de inschrijvingen betreft. Want binnen een dag zijn alle 200 deelnemersbewijzen al vergeven. Een bestelbus is vanmorgen vroeg van een viaduct gereden. Dat was vlakbij de oprit van de A58 ter hoogte van Henkensand. De bestuurder is naar het ziekenhuis gebracht. Hoe de man eraan toe is niet bekendgemaakt. Het busje reed over de Sluweg toen hij via de berm tegen een vangrail knalde, naar beneden tuimelde en tot stilstand kwam onderaan het viaduct. In Terneuzen zijn ze bezig om 150 miljoen liter water in de bouwput van het buitenhoofd te pompen. Dat is de plek waar de deuren en bruggen van de nieuwe sluis komen. Het water wordt in de put gepompt om te voorkomen dat de bodem omhoog komt. Dat gaat met 4000 kub water tegelijk per uur. Als je dat wil vergelijken met van, goh, wat verbruikt een gemiddeld gezin op jaarbasis. Nou, dan heb je 25 gezinnen die op jaarbasis verbruiken wat hier in eigenlijk een uurtje de bouwkuip binnenloopt. En ligt het vollopen op schema? Het vollopen van de bouwkuip loopt op schema. Het ziet er zelfs naar uit dat wij vanavond gereed komen met het vullen. Vanaf zijn zolderkamer maakt en verkoopt de 32-jarige Marien Klootwijk uit Middelburg zonnebrillen. Het begon ooit met een paar brillen voor vrienden en kennissen, maar nu verkoopt hij er zo'n 3000 per jaar. En sinds kort is daar een nieuwe bril bijgekomen, de matte skibril. Yo. De Middelburgse Marien Klootwijk werkt voor een baas, maar is ook zelfstandig ondernemer en vooral groot liefhebber van wintersport. Wat ik zo leuk vind aan het wintersport is eigenlijk dat je, net als met motorrijden, dat doe ik ook heel graag, is dat je nergens aan hoeft te denken. Je hoeft in feite alleen maar van hutje naar hutje te skiën om te kijken wat je gaat eten. Te genieten van de natuur, de rust. En die rust kan hij wel gebruiken, want als Marien niet op de latten staat, is hij aan het werk. Naast de gewone baan heeft hij een eigen bedrijfje dat hij runt vanaf zijn zolderkamer. Hij verkoopt zonnebrillen. Zo'n 7,5 jaar geleden was ik zelf op zoek naar een leuke zonnebril. Die moest betaalbaar zijn, die moest leuk zijn. En in Nederland kon je het toen niet vinden. Dus ik dacht van nou, misschien kan ik wel zelf iets gaan verzinnen. Ik ben al ondernemer vanaf mijn 12e, mijn 13e ongeveer. Altijd websitejes gehad, winkeltjes, dingetjes. Ik dacht van nou, ik ga het gewoon zelf doen. En dat is eigenlijk gegroeid van eerst aan vrienden verkopen en toen vrienden van vrienden. En voor je het weet zit je aan onbekenden te verkopen. Nu verkoopt hij zo'n 3000 zonnebrillen per jaar. En sinds kort heeft hij de skibril aan het assortiment toegevoegd. Eentje met matte glazen, naar eigen zeggen uniek in de wereld. Ik vind het zelf ook eigenlijk heel erg vervelend als je dus naar iemand zit te praten van doe even je zonnebril af. Want je zit naar jezelf te kijken. Als je een normale skibril bekijkt, dan kan je jezelf zien. Nou ja, je ziet nu ook de camera staan. Het is heel erg glimmend. Vette vingers komen er ook heel snel op. Dus dat is ook heel vervelend. Daar wordt je zicht ook slechter door. En die matte bril, het maakt niet uit of die nou mat is of glimmend. Het zicht is onveranderd. Dus het is zowel functioneel dat het de zon uiteraard filtert. Het verhoogt het contrast ook. En anderzijds is een stukje esthetisch. Het ziet er leuk uit. Hoewel de zaken goed gaan, is Marien nog niet van plan om zijn andere baan op te zeggen en fulltime voor de brillenwereld te kiezen. Ja, als ik bij mijn werkgever zit, dan word ik continu geprikkeld om beter te worden. En dat betere worden, dat moet je ook op je eigen bedrijf kunnen toepassen, maar ook zeker bij je werkgever. En zeker in een markt zo concurrerend als bij zonnebrillen, zeg maar. De Stelle in Oostburg is het laatste verpleeghuis in Zeeland dat nog 2-persoonskamers heeft. Niet voor echtparen, maar gedeelde kamers. Die gaan nu verdwijnen. Alle bewoners krijgen een eigen kamer. Het zwaar verouderde verpleeghuis wordt opgeknapt. En dat was niet voor zijn tijd. Er is lang naar uitgezien, maar nu lopen dan eindelijk de bouwvakkers en schilders door verpleeghuis De Stelle. Maar het wordt geen grondige verbouwing, wel een opknapbeurt. Je ziet ook, het is wat gedateerd, dus we gaan het een frisse opknapbeurt geven.
Er komen straks nieuwe meubels, nieuwe vloerbedekking. Dus het krijgt een eigentijdse uitstraling. Het gebouw is zo verouderd dat het niet meer de moeite waard bleek om grondig te verbouwen. Binnen 5 jaar wordt daarom een nieuw verpleeghuis gebouwd. Maar nog 5 jaar zo doorgaan in dit huidige pand, dat kon niet meer. Ja, het is netjes geworden, hè. Maar we wachten nog op de nieuwe overgordijnen, maar die komen ook wel. Alle slaapkamers krijgen een opknapbeurt. Bewoners kunnen zelf kiezen welke kleur ze op de wand willen. Gebroken wit, omdat ik dat meer fris vond. Als je een donkere wand, dat verveelt gauw, hè. En dat maakt het ook kleiner. Dus daarom heb ik dat zo gedaan. Nu hing hier voorheen ook nog een gordijntje. Het was net een ziekenhuiskamer eigenlijk. Dat is nu ook weggehaald. Ja. Wat vindt u ervan? Ja, aan de ene kant mis je dat wel, maar aan de andere kant maakt het ruimer, hè? Die ziekenhuissfeer, die moet nu verdwijnen. Geen gordijnen meer rond het bed. En de laatste 8 tweepersoonskamers op de afdeling met mensen met dementie verdwijnen ook. Iedereen krijgt een eigen kamer. We zijn ook heel blij dat we van de tweepersoonskamers iedereen een eigen kamer heeft. Voor ons, voor de verzorging, is dat echt een groot verschil. Ook voor de mensen zelf. Als je iemand moet verzorgen, ook in de nachtelijke uren. Je moet bij iemand de buurman helpen, dan wordt de buurvrouw weer wakker. En dat is niet echt prettig. Zo Annie, waar heb jij zin in? Waar heb ik zin in? Er is andijvie of bloemkool. Jarenlang was de situatie zorgelijk in de stellen. De inspectie voor de gezondheidszorg maande om de zorg te verbeteren. Nu Zorgzaam de stellen heeft overgenomen en er geld is gevonden om te investeren, wordt niet alleen het pand opgefrist, maar ook de zorg aangepakt. We gaan in kleinere leefgroepen gaan werken strakjes. Dat we toch meer rust creëren en ook meer kan voldoen aan wat ze graag willen en wensen. Kleinere woongroepen, meer verpleegkundigen en demente bewoners krijgen straks meer vrijheid. Dan krijgt de bewoner een zender om. Dat zal door middel van een polsbandje zijn. En per bewoner wordt dan gekeken ook van hoeveel vrijheid kan een bewoner ook aan. Sommige bewoners zullen misschien nog in staat zijn om naar buiten te gaan. En sommigen kunnen bij wijze van spreken tot zich vrijuit in het gebouw bewegen. Het is alsof de stellen een sprong in de tijd maakt. Voor de zomer is de renovatie afgerond. Het was een fraaie dag met veel zon. Vanmiddag wat kleine wolkenvelden. Desalniettemin was het even genieten in het zonnetje. Als er niet veel meeuwen om je heen zaten dan. Het werd 8 tot 9 graden. En ook morgen is het zonnig. De dag begint koud, want vannacht ligt de temperatuur rond het vriespunt. Het wordt uiteindelijk weer een graad of 8. Ja, en daarna het weekend, zondag, hebben we al besproken. Dan is het onstuimig en dat slechtere weer dat begint zaterdag al een beetje. Na Zeeland nu binnenste buiten. Over een koppel dat vanuit Amsterdam terug naar Zeeland wilde. En ze vonden hun droomhuis in Kortgene. Nou, toen we hier voor het eerst binnenkwamen, deden we de deur open. En toen wisten we het eigenlijk al meteen, dit is hem. De mooie open ruimte en het vele licht wat hier binnenvalt, was voor ons echt meteen van dit gaat ons huis worden. Ja, wil je meer zien, dan moet je zeker blijven kijken naar Omroep Zeeland. En na binnenste buiten zien we Jules nog een keer terug met een uitgebreid weerbericht. Ik zeg alvast een hele fijne avond.